Geen eten. Ik heet Euro. En wat vond u ervan, de eerste indruk? Het was leuk. Het was hartstikke leuk. Ik heb niet zoveel van Hugo meegekregen, want ik ben nog veel te jong. Prima, heel mooi. Ja. Ik dacht wauw. Sorry? Ik dacht wauw. Ja. En heeft u het al eerder gezien, deze theatervoorstelling? Nee, wel op televisie. Met de Hollandse artiesten. Vorig jaar was dat. Mag ik u wat vragen? Oké, wat is uw eerste reactie? Top, grandioos, subliem. Ja, En ik zag u dansend de zaal uitkomen. een heel groot feestje. Dat was, ja, hij zou vandaag 75 zijn. En zo zouden we ook op zijn feestje hebben gedanst als hij 75 was. Zo'n grote man is zonde dat hij zo vroeg heen gegaan is. Maar heeft u hem ook gekend dan persoonlijk? Niet persoonlijk, maar wel heel erg lang en heel vroeg al van zijn muziek genoten. Ja, is heel, nogmaals, erg zonde dat hij er niet meer is. En wat was het leukste aan de theatershow? Absoluut. De meneer die lieve Hugo speelde. Ik heb al aan meneer van de productie gezegd, kanjer, top. Grote artiest. Echt een groot talent. Ja, absoluut. Mijn complimenten. Hele goede casting is dat geweest. Ja, het was heel ontroerend. En het was toch ook heel erg vreugdevol en feestelijk. Had alles in zich. Had alles erin. Ja. Hartelijk bedankt. Graag gedaan. Het is niet zo goed wat je ervan verwachten moest, maar helemaal super. Ja, heel leuk. Heel leuk. Ja, geweldig. Surinaamse sferen. Maar u kent de Surinaamse sfeer? Ja, ik ben erin opgegroeid, dus Wat vond u het allerleukste, de Surinaamse sfeer of wat? Surinaamse sferen. Dansen, de uitbundigheid. Ja, En u kent lieve Hugo ook, of kende ook? ja, geweldig. Ja, ja. Hartelijk bedankt. Heel goed. Het is een mooie voorstelling, het is een mooie weergave. Ik vind dat men ongelooflijk hun best heeft gedaan om het toch in een, met de beperkte middelen, dat zie je, om toch iets op het toneel te zetten wat een groot publiek aanspreekt. En het is eigenlijk klaar voor een crossover. En ik hoop dat dit natuurlijk voortgezet wordt en dat de subsidiënten, ik weet niet als ze subsidies hebben gekregen, maar dat de subsidiënten zich natuurlijk zullen realiseren dat er ongeveer 1 miljoen mensen in Nederland zijn die dit soort zaken ook willen zien. Dus ik zou zeggen, wat let u? Wij zijn er heel gelukkig mee en ik weet zeker dat iedereen er gelukkig mee zal zijn. En wat vond u het allerleukste aan de show? Nou, gewoon de puurheid waarmee het werd gebracht en het talent, hele goede spelers. Ik vond de hoofdrolspeler samen met Gerda Havertong een hele mooie combi. En de muzici, top. Topwerk. Ik zou zeggen, zet hem op, zet voort. Wat vond u ervan? Geweldig. Ja, ik vond het leuk. Ja, goede sfeer. Maar het was in één woord gezegd geweldig. Ja. En de sfeer deed u echt weer denken aan Suriname? Of wat bedoelt u met de sfeer? Ja, nou ja, kijk maar om je heen. Het is gewoon Suriname, het is een en al feest. Ja.
Nee, die vraag is nu op dit moment een beetje overbodig. Kijk om je heen, je voelt het, het bruist, het leeft, het is geweldig. Ja. De muziek is nostalgisch. Nou, ik kon niet blijven zitten. Nee, ik moest gewoon de benen van de vloer. Ja. Hartelijk bedankt. Alsjeblieft. Dan was dit uw laatste show? Voor dit jaar wel. Hopelijk komt het volgend jaar weer. Dat is ook de bedoeling. Natuurlijk, en ieder de steun hebben we natuurlijk nodig om hem toch wel meer naar voren te brengen dan dat het vandaag is. Maar we hebben een aantal shows gehad en de voorstellingen daarvoor. Dus dit was echt even de laatste voor dit jaar. Hopelijk volgend jaar nog meer. Hartstikke bedankt. En hoe vond u het gaan? Goed, vandaag was echt de sfeer zat erin. Iedereen was echt lekker één. Dus ja, het zat echt lekker. En hoe is het in de grootheid als Gerda Havenonk te werken? Leuk. Natuurlijk, je werkt met Gerda en we hebben een aantal voorstellingen, zoals ik al eerder zei, gedaan. En je leert elkaar beter kennen, alle ups en downs, alles komt erbij kijken natuurlijk. En dat is heel mooi. En vandaag hadden we echt zoiets van wow, ja, het was echt leuk. Ja. Ik heb heel erg genoten. Hartelijk bedankt. Al